bedankt voor die uitnodiging. Bedankt de bond dat ik in deze positie mag zijn. Hè. Technisch development directeur van de Curaçaose Bond. Het is voor mij een eer om deze job te kunnen doen. Even een stukje achtergrondinformatie voor degenen die me niet kennen. Ik heb 17 jaar betaald voetbal gespeeld. 12 jaar in Nederland, bij waaronder Ajax, Feyenoord, Groningen, SVV. In Engeland voor Huddersfield Town en Barnsley, de laatste 5 jaar van mijn carrière. Mooie prijzen gewonnen, mooie carrière gehad, 17 jaar uiteindelijk afgesloten. Jullie kennen allemaal dat ik een zoon heb, Kenji Goré, die speelt voor Curaçao. Die heeft de reden waarom we in Engeland zijn gebleven, is dat Kenji speelt voor Manchester United in de Academy, 10 jaar lang. En daar zijn we ook voor gebleven. Ik heb zelf alle trainingsdiploma's gehaald in Engeland. Een stukje in Nederland ook, maar de meeste diploma's in Engeland. Waardoor ik bij Stoke City Academy Manager ben geweest. Bij Southampton assistent trainer. In Schotland met de jeugd onder 17, onder 19 en onder 21. Bij Ajax onder 18 getraind. En de laatste 3 jaar voor Suriname het nationale elftal als bondscoach. Dat is een hele enerverende periode met geweldige hoogtepunten en een aantal mindere punten ook op het einde. Maar alles heeft een houdbaarheidsdatum. En nu ben ik klaar dus om deze job hier met heel veel liefde en heel veel gevoel. Want voor mij is het gevoel zo dat mijn moeder is hier geboren, heeft een aantal jaren op het eiland gewoond. Mijn vrouw is van hier, is Curaçao. Dus mijn kinderen zijn half Curaçao, half Surinaams. Ik ben bondscoach van Suriname geweest. Nu ben ik directeur bij Curaçao. Ik kan wat betekenen voor het voetballen op het eiland. Dus voor mij is de cirkel rond. Voor mij is het een mooie opportunity om hier iets moois van te maken. En ik ben er zeker heel erg ambitieus om hier zeker met hart en ziel aan